Goedemorgen, 1, 2, 3, test. Goedemorgen, 1, 2, 3, test. Hey, Perry. I pakt hem toch? Hij doet hier wel audio. Goedemorgen, 1, 2, 3, test. 1, 2, 3, test. Wij beginnen om 9 uur.
hebben gekeken naar nummer 16, Mira Haas. Een paard in de stad veel ruimte heeft. In het draf kan de manager zeker heel goed dragen. Het zou dat wel wat meer opwaarts mogen en wat meer houding mogen tonen. Voorwaarden, de volgende cijfers. Een 8 voor de stad, een 7,5 voor de draf, 6,5 voor houding en balans, een 7 voor verpletten, een 7 voor schaatsen, een 7 voor impulsiviteit, de totale score van 79. Onder de zadel, voor de stad een 8,5, voor de draf een 8, galop een 7, houding een 7, verpletten een 7,5, schaatsen een 7, impulsiviteit een 7,5, een totale score van 83 punten. We hebben gekeken naar nummer 17, Milou A. Voor de wagen een lange lijnenmerrie met een mooie houding en balans. De stap zou dan wat meer ruimte mogen tonen en wat losser mogen laten. De kraan en voor de stap en 6,5, de draf een 7,5, houding en balans 7,5, souplesse een 7, schakel een 7, impuls en draaibaarheid een 7,5, totale score van 79 punten voor de wagen. Onder het zadel een 7,5 voor de stap, een 8 voor de draf, een 7,5 voor de galop, 7,5 voor de houding en balans, een 7 voor souplesse, 7 voor schakelen, een 7,5 voor de impuls en de rijbaarheid, een totale score van 82,5. Dan gaan we nu verder met nummer 13, Mira afstand wachten. En naar nummer 19. En nummer 19 is Ophelia Jutta A.
We hebben gekeken naar dierenauto lasten. Een merrie heel bewerkbaar met balans, een actief achterin, maar het zou nog wat meer de berg op mogen blijven lopen en soms nog wat snel in de beweging aflopen. Voor de stop een zegen, draf een zegen, galop een zegen, houding en balans en zet een half, souplesse, zeejaal, schakelen, zegen, impuls en rijbewijs, zegen een half, een totale sporen van 77. Voor de wagen, voor de stap een zegen, draf een zegen, houding en balans een zegen, souplesse een zegen, schakelen een zegen, impuls en rijbaarheid een zegen half, totale sporen van 78 en als thuispaard een 5. En dan nummer 19, Ophelia Hitchka Haan. En ook een zeer werkbaar paard, zou meer buiging mogen maken in het spronggewicht en wat meer van achteruit onder overtreden in de galop, nog wat meer souplesse mogen tonen. Dit stap en zet een half, draf, zet een half, galop en houding en balans, 7,5, flexen, 6,5, schakelen, 6,5, impuls en rijbaarheid, 7,5, totale sleuteltal, 75,5. Dan voor de wagen, voor de stap, 6,5, de draf en 7, houding en balans, 7,5, flexen, 6,5, schakelen, impuls en rijbaarheid, 7,5, de totale strook van 77 en als stuitpaard een 7. Dan gaan we nu kijken naar nummer 7. Nummer 7 is Marije van de politie. En nummer 8, Noortje van de Rijkstroom.
We hebben gekeken naar nummer 7, Marije van der Volle. Paard met wat in de stad wat meer schoudervaart zou mogen tonen. In de draf is er nog wat sneller de bewegingsafloop, zodat wat meer rust en ruimte mogen maken. De stap hebben we een 6,5, de draf een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls en rijdbaarheid 7,5, totale sleutel van 75, onder het zadel, voor de stap een 6, de draf 6,5, geluk 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsrijkheid 7,5, totale score 71,5. Dan hebben we gekeken naar nummer 8. De noordje van de tuinschool. Een jeugdtype met veel houding, maar zou dan wat meer activiteit van achteruit mogen tonen. De stap een 7, draf een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls en rijdbaarheid 7,5, totale score van 77. En dan onder het zadel, en voor de stap een 7,5, draf een 7,5, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls en rijdbaarheid een 7,5, een totale score van 79,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6, Mina van de Dendroostegels. We gaan kijken naar nummer 2. 2 is Marije L. En nummer 18. En 18 is Noralie van de Ketting.
Dus we hebben gekeken naar nummer 2, Marije L. En de paard met een mooie houding, een mooi voorbeeld waaruit wel goed is aan het achterbeen zou nog wat meer naar voren door mogen treden. En in de stap is het soms wat korte wacht. Dat geeft je volgende cijfers. De stap en zet, de draf en 7, galop en zetten houden, houding en balans en 7, stoepref en 7, schakelen 7, impuls en rijdraai en 7, en een totale score van 77. Dan voor de wagen, een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, houding en balans, een 7,5, souplesse 6,5, schakelen en 7, impuls en rijbaarheid en 7,5, totale score van 76 en als thuispaard een 6. Dan nummer 18, een paard heeft veel houding en beweegt functioneel, maar zou nog wat meer draagkracht mogen tonen. Gaat hier wat logarie van de ketting. De stap een 7,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls en rijbaarheid een 7, totale score van 79 punten. Voor de wagen, de stap een 7,5, de draf een 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 2,5, schakelen 7,5, impuls en rijbaarheid een 7,5, een totale score van 82,5 en als buitenpaard een 7. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6. En dat is een Mila van de Wetteroodstegels.
Een liefstype met een mooie opwaartverhouding, zeer lichtvoetig en een goed gebruik van het achterbeen. In het stap zou ze nog wat meer ruimte mogen tonen. De volgende cijfers voor de wagen is een stap een 6,5, de draf een 8,5, houding en balans een 8,5, souplesse 8,5, schakelen 7,5, rijbaarheid en een tilt een 8,5, totale score van 88,5. Als stuitpaard een 6,5, dan onder het zadel, voor de stap is een 7,5, de draf een 8,5, galop een 7,5, houding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls en rijbaarheid een 8, een totale score van 86. Dan gaan we nu naar nummer 3. Dat is Naomi Elleroos.
We hebben gekeken naar nummer 3, Naomi en Roos. Een stad en graf, zeg maar, meer ruimte mogen tonen, meer draagkracht en meer opgaven mogen bewegen. En dat zien we ook in de galop terug. En in de galop zien we ook dat we weer een sprong zouden aan maken. De stapsrechten zegt de draf en 6,5, galop en 6, houding en balans en 6,5, souplesse en 6,5, schakel en 6,5, impuls en ruiterheid en 7, een totale score van 70. Dan voorwaarden een stap en 6, de draf en 6,5, houding en balans en 7, souplesse en 6,5, schakel en 6,5, impuls en ruiterheid en 7. Totale score 72,5 en als kruispaard een 5. Dan krijgen we nu nummer 10, een Nero van het magische been.
De laatste combinatie wordt nummer 10, Neo van het naam Safie. Nou, paard wordt power door de baan gaat en veel houding, kracht en balans is. De stap zou nog wel wat meer ruimte mogen maken. Ik zag dat hij aan het eind wel beter. We hebben voor de volgende cijfers onder het zadel gegeven, de stappenzegen, de draf achterhaal, galoppen achterhaal, houding en balans 9, souplesse 7,5, het schakelen 7,5, impuls en rijbaarheid een 8,5, totale score 88,5. Dan voorwaarden, ja, dit paard ook veel kwaliteit. De stap en 6,5, de draf 9, houding en balans 9, souplesse 8, het schakelen 8, impuls en rijbaarheid 8,5 en een totale score van 90 en het thuispaard een 8. Nou, we willen iedereen bedanken